Hallo allemaal en welkom bij deze nieuwe video. Vandaag gaan we iets doen waar ik heel erg naar uitkijk om te laten zien. In deze video ga ik laten zien hoe je de landingsprocedure uitvoert in Innsbruck. Innsbruck is een stad in het westen van Oostenrijk en wordt gekenmerkt door zijn ligging tussen de Alpen. De aanvliegroute is zeer bijzonder omdat het geen standaard approach is zoals we dat bij veel andere vliegvelden wel kennen. De approach is zo bijzonder dat piloten in het echt speciale simulatortraining krijgen alvorens ze hier mogen landen. De procedure is vooral lastig door het gebergte en de zogenaamde circle to land die gebruikt wordt op het moment dat de wind uit het oosten komt. Deze video is uiteraard alleen bedoeld voor gebruik in onze home simulators en hoewel ik probeer het zo precies mogelijk te demonstreren, word ik ook bewerkt door de simulator en de A32NX mod in bepaalde functies waardoor ik soms moet improviseren. Voordat we de procedure bespreken is het belangrijk om een aantal dingen te weten over Innsbruck en de aanvliegroute. Er zijn voor dit vliegveld twee aanvliegroutes, vanuit het oosten en vanuit het westen. Echter zullen we in deze video met name ingaan op de route vanuit het oosten. Innsbruck heeft één baan, dus twee runways, namelijk 26 en 08. Runway 26 heeft een ILS met localizer en glide slope, zoals zoveel vliegvelden, maar in het geval van Innsbruck is deze zogenaamd offset, omdat die niet precies in het verlengde van de baan loopt. De offset is een afwijking van 4 graden ten opzichte van runway 26. Dit komt door restricties van de bergen in de omgeving. Omdat de standaard flight simulator de ILS localizer op een verkeerde manier heeft geïmplementeerd in de sim, is het nodig dat je voor de goede uitvoering van deze procedure de laatste Navigraph nav data installeert. Een link hiervoor vind je in de video description. De aanvliegroute begint boven het punt Rattenberg met NDB identifier Romeo Tango Tango. Hier is tevens ook een hole te vinden waarin VetSim veel gebruik van wordt gemaakt. Het is de bedoeling dat je je hier op 9500 voet bevindt. Na het passeren van Rattenberg vliegen we in de richting van Atwick. Bij aankomst in Atwick willen we ingesteld zijn met flap 3 en gear down, zodat we in de afdaling niet nog hoeven te decelereren. De afdaling is namelijk zo steil dat decelereren na Atwick bijna niet meer mogelijk is. Bij Atwick onderscheppen we de localizer van de Oscar Echo Victor ILS van Innsbruck en vervolgens wordt op 19 DME, dus 19 mijl van de Oscar Echo Victor localizer op Innsbruck, de daling ingezet met 3,77 graden slope. Dit kan je handmatig instellen met de Track FPA functie in de A32NX of zelfs automatisch laten doen door de Approach Mode te activeren, maar dat gaan we straks zien. Terwijl je op de localizer en glide slope zit, is het een goed idee om de hoogte goed te monitoren en deze te checken aan de hand van deze hoogte en afstanden. Voorbeeld, bij 16 DME zou je op 8300 voet moeten bevinden en bij 15 DME op 7900 voet enzovoort. Op het moment dat je de landing doet op runway 26, dan neem je het over van de autopilot voor de minima van 3700 voet en land je visueel op runway 26. Echter, als de wind uit het oosten komt, is dit niet altijd mogelijk en moet je een zogenaamde circle to land uitvoeren. Dat stuk nemen we nu nog even door. Goed, we zitten op de localizer en glide slope en we zijn dus van plan om te landen op runway 08. Op het moment dat we de hoogte van 3700 voet bereiken, blijven we op deze hoogte en bij 4,2 DME draaien we naar links met een track van 230 graden. We vliegen daarbij precies in de richting van dit gebergte, maar zullen daar vlak voor terug naar rechts draaien, naar een track van 264 graden. Dat draaien moeten we visueel inschatten en wordt op de chart duidelijk gemaakt door te letten op de hoogspanningsmasten. Hier willen we parallel aanvliegen. We vliegen vervolgens door tot de volgende visuele cue, namelijk de examenskerk, ook hier te zien op de chart. En hier. Voordat we de kerk bereiken wil je flap 4 instellen en verder helemaal klaar zijn voor de landing. Dus speed brake armed, medium autobrake, flap 4 en verlichting aan die nodig is voor de landing. Als we de kerk gepasseerd zijn, draaien we rechtsom om vervolgens, hopelijk, precies voor de baan te komen en het vliegtuig veilig aan de grond te zetten. En dan wordt het nu tijd dat we al deze theorie in de praktijk gaan uitvoeren. We staan hier op een vliegveld Salzburg, ook in Oostenrijk. Het is niet zo ver verwijderd van Innsbruck. En daarom is het een hele handige plek om
op te stijgen om deze approach meermaals te oefenen. Omdat je dan niet zo lang in de cruise fase zit van de vlucht. Dus ik zal de route die ik hiervoor gebruik in de description doen. Dan kun je deze route gebruiken om deze approach een aantal keren achter elkaar te oefenen, mocht dat nodig zijn. Wat ik hier, voordat ik ga opstijgen, nog even kort wil bespreken is hoe je de approach in de MCDU erin zet. De hele route staat erin, behalve de approach, die moet ik er nog inzetten. Dus als ik hier naar Lima Oscar Whisky India ga, dus dat is Innsbruck, en ik ga naar Arrival, dan zie je hier dat er een aantal opties zijn. En wij moeten gaan kiezen voor de Lock 26. En dan staat hier een R en dat staat niet voor 26 Right, wat je normaal gesproken zou denken. Maar dit is een Lock R, zoals dat heet. Die moet je hebben, dus die selecteren we. En in dit geval hebben we geen star, dus dan kies ik geen star en dan insert. En dan kan ik eventueel kijken hier of die er goed in staat. Ja, dat ziet er goed uit. Dus dit komt inderdaad precies overeen met wat we net hebben besproken. Rattenberg, Atwick en dan vanaf daar naar beneden toe richting de baan. En op een gegeven moment zullen wij hem hier dus overnemen van de autopilot. En dan gaan we afwijken van deze route en dan draaien we hem zo erin. Dus dat is hoe je hem in de MCDU zet. Dus dan is het nu tijd om op te stijgen en dan gaan we richting Innsbruck. We zitten op dit moment nog in de klim naar flight level 120 en vrij snel daarna gaan we alvast dalen. En voordat we dat gaan doen, bespreek ik even wat je hier nog moet doen in de MCDU. Zorg ervoor dat je alle informatie hebt ingevuld over de weersomstandigheden en dergelijke. Dus de juiste Q&H, temperatuur, wind en dergelijke. Dat is wel belangrijk. En een minimum van 3700 voet, die vul je dan hierin. En wat je verder nog kan doen, is je kan naar de proc page toe gaan. En daar vul je Rattenberg in, dus Romeo Tango Tango. En dan kun je hier de afstand zien tot Romeo Tango Tango. En als je dan in de flypad, dus de EFB, je current altitude laat zinken en de 9500 invult waar we naar streven op boven Rattenberg, dan zie je dat we 8 mijl voor Rattenberg onze daling moeten inzetten. Dus op het moment dat deze 8 aangeeft of iets meer als we iets ruimer willen zitten, dan zetten wij onze daling in. En voordat wij Rattenberg ook passeren, moeten wij ervoor zorgen dat we de approach phase ook hebben geactiveerd. Dus dat is hier, performance, en dan hier approach phase. Dus dat is niet de approach knop hier. Dat is echt iets anders. De approach phase, die wil je dan ook geactiveerd hebben, zodat we kunnen decelereren. Maar dat gaan we zo zien. Eén ding wat je ook nog wilt doen is op de RedNav pagina, als je daarop drukt, dan zie je deze pagina in de MCDU. En wat je wil controleren is dat de LS frequency, dus de ILS van Innsbruck, goed staat ingesteld. En dat is 111.10 en de identifier is Oscar Echo Victor. Dat moet je echt goed controleren dat hij er goed in staat, anders kun je geen gebruik maken van de localizer en de glide slope vanaf punt Atwick. Dus zorg ervoor dat je dat hebt gecontroleerd. Nou, zoals je hier nu kunt zien, zijn wij punt Rattenberg aan het naderen. Op de proc page zie ik dat het nog zo'n 20 mijl is tot Rattenberg. Volgens de flypad hebben we 8 mijl nodig. Met decelereren maak ik daar het dubbele van. Dus we gaan alvast naar 9500. Die vul ik hier in voor de autopilot. Dan kunnen wij alvast dalen. En bij dit punt, bij het punt D met het cirkeltje eromheen, dat is het punt waarop de approach phase automatisch wordt geactiveerd.
Altijd wel controleren of dat ook daadwerkelijk gebeurt. Want soms kan het zo zijn dat hij toch niet aanwezig is om de een of andere reden. Dat heeft denk ik met de mod te maken. Dan moet je ervoor zorgen dat hij voor Radberg echt al wel geactiveerd is. Anders ga je op een later punt wel echt in de problemen komen als je, als je op de localizer zit en je moet dan nog decelereren. Nou, we zijn aangekomen op 9500 voet. Zorg ervoor dat je ook op de lokale Q&H zit en niet op standard pressure. Want anders zit je niet op de juiste hoogte straks om de localizer en glideslope te intercepten. Voornamelijk glideslope natuurlijk, waarvoor dat belangrijk is. De Q&H op dit moment is 1019 en dat heb ik opgevraagd hier in de MCDU en geprint. Dus die ligt hier klaar. Staat hier ook ingevuld. Bij de performance page hier 1019, dus dat is goed. Inmiddels is de approach phase geactiveerd. Onze snelheid gaat eruit, dus dat is mooi. En als we boven Rattenberg zitten, dan beginnen we alvast met langzaam met onze flaps te gebruiken. Dus gaan we langzaam van flap 1 naar 2 naar 3 en gear down, zodat we zoveel mogelijk kunnen afremmen in de daling. Ik heb tevens de terrain display aangezet, zodat we dat hier op dit scherm zien. En je kan de helderheid daarvan aanpassen door de achterste knop hier te bewegen. Dus daarmee kun je de helderheid even aanpassen. Want hij staat standaard best wel helder en dat kun je eventueel verlagen als je dat fijn vindt. Nou, we vliegen nu over Rattenberg heen, dus we gaan nu naar flap 1. En zul je zien dat we langzaam naar S-speed zullen decelereren. En op het moment dat we voorbij dit oranje streepje zijn, mag officieel flap 2 ook al geactiveerd worden. Nou, we zetten LS aan. Dat moet je doen omdat je anders niet de localizer en glideslope van Innsbruck kunt ontvangen. En controleer ook altijd dat de identifier klopt. Dus Oscar, Echo, Victor, Lot 11.10, dat klopt. En hij heeft hem al gevonden. En we zitten zo'n 25 mijl van dat punt af. Nou, we gaan naar flap 2. We gaan gear down. En we kunnen meteen naar flap 3. Dan zijn wij nu configured voor de afdaling. En dan is het op dit moment nog even afwachten totdat we de localizer intercepten. En daarvoor kunnen we de localizer knop alvast activeren. En dan vliegen wij nu dus richting Atwick. De 19 DME, waarop we de afdaling gaan starten, staat hier in de MCDU als punt Foxtrot 26, en zo staat hij ook op de chart genoemd. Dat is het moment waarop wij verwachten de daling in te zetten met die 3,77 graden. En dat is altijd natuurlijk ook even goed om dat te controleren. Nou, we hebben nu bijna de localizer geïntercept. Hij zit nu nog op NAV. Als het goed is, gaat hij zo over op Lockstar. Ja, daar is Lockstar. Dus hij heeft nu de localizer, gaat hij nu volgen. Niet meer de NAV, dus niet meer deze lijn. Als het goed is, komen die twee wel ongeveer overeen. En dan gaan we de approach aanzetten. En dan moeten we ervoor zorgen dat we de daling wel op tijd gaan inzetten bij Foxtrot 26. Ik zie nog geen glideslope hier, dus ik moet me erop gaan voorbereiden dat ik mogelijk dat handmatig moet doen. En dat doe ik met de vertical speed knop. Dus die draai ik naar... ik zet hem op track FPA, dat is deze knop. En dan zet ik hem op 3,77. Daar is hij. Dus ik heb hem hier op handmatig op 3,8 gezet nu. Maar ik kan hem nu op approach zetten. En dan heeft hij die glideslope nu ook gepakt. Dus het kan op beide manieren eigenlijk.
Goed, we zijn de afdaling begonnen. In de tussentijd moeten wij gaan controleren of onze hoogte klopt ten opzichte van de glideslope en afstand. Dus we zitten nu op 17 DMI en dan moeten wij op 8700 zitten. We zitten dus eigenlijk een klein beetje laag. Dat had ik niet per se verwacht. Dus we kijken even hoe dat zich ontwikkelt. Nou, gaan we nogmaals checken. 13 DMI op 7100, dat klopt inderdaad. En bij 12 DMI moeten wij op 6700 zitten. Nou, dan is nu afwachten totdat wij op 3700 voet zitten. Want dan moeten wij de push to level off indrukken. En dan vliegen wij op die hoogte de circle to land procedure. 11 DMI. 6300. Daar komt 11 DMI. 6300. Komt precies overeen. Tien DMI. 5900. Hier is 10, hier is 5900, klopt ook helemaal. Nou, dan is het straks als we de circle to land gaan doen, dus de laatste draai, die 180 graden draai, moeten wij eigenlijk een max bank van 30 graden hebben. En je kan dat hier beoordelen. Dit is 10 graden, 20 graden en 30 graden. Dus op het moment dat de pijl richting het laatste blokje gaat, dan zitten we op 30 graden. Dus dat is dan voor straks in de bocht belangrijk. Nou, we komen steeds dichterbij. We zitten bijna op die 3700 voet. Ik kan eventueel deze ook op 3700 zetten voor het gemak. Oh. 2500. Zo. 5,9 DMI. En nogmaals bij 4,2. Gaan wij naar links track 230. 4000 voet. DMI. Push to level off. Track FPA, druk ik omlaag en ik ga nu naar 230. Ik ben al een klein beetje laat, maar dat is niet heel erg. Oké, goed controleren dat hij hem op 3700 voet houdt. Dat houdt hij. En waar je op kunt letten is dat je hier een soort van, ja, wat is het, een ski resort of iets dergelijks ziet. Als je de juiste scenery hebt, daar vlieg je precies overheen. En wat we daar ook al kunnen zien is de kerk. Dat was onze tweede cue. Dat is deze kerk daar. Nou, het is heel bijzonder om dit te zien, want je gaat er recht op die berg af. En pas op een heel erg laat moment gaan wij naar rechts. En dat is als wij parallel kunnen vliegen aan de elektriciteitshoogspanningsmasten. Die kan ik daar zo zien. Nou, in de tussentijd doe ik spoilers armed. Speedbrake op medium. Niet op full, want dat is alleen voor een rejected takeoff. En dan wachten we nog even af. En dan gaan we straks naar track 264. Daar zijn de masten. Het is heel eng, maar nog even geduld. En dan draaien we nu naar 264. En dan vliegen we precies in de richting van de kerk. Dan is het nu tijd voor flap full. Dus de laatste notch flaps gaat. Speedbrake is armed. Autobrake medium. Verlichting staat aan. Cabin crew nog even een signaal geven. Als hij het doet.
komt echt heel erg dichtbij de bergen hier. En dan ga ik hem zo, als we de kerk passeren aan de linkerzijde, ga ik hem overnemen. En dan ga ik 30 graden bank naar rechts. En dan probeer ik ongeveer 1000 voet per minuut in vertical speed te verliezen. Dus 1000 voet per minuut. Oké, we zijn bijna voorbij de kerk. Die zou ongeveer nu onder ons moeten zitten. Dus dan gaan wij nu autopilot eraf. 30 graden draai. En dan was langzaam de daling inzetten. Minimum. En dan zouden we, als het goed is, zo voor de baan moeten komen. We zitten nog een beetje hoog, dus we moeten een klein beetje meer hoogte verliezen. De bocht misschien een klein beetje te scherp gemaakt. En nu zitten we mooi op de goede hoogte. Mooi voor de baan. De wind in de juiste richting, zoals je hier kunt zien. We landen tegen de wind in. Daarom doen we deze circle to approach uiteindelijk, zodat we tegen de wind in kunnen vliegen. En dan is het nu dit vasthouden. En daar is touchdown. Reverse thrust. Spoilers zijn uit. Autobrake, max of medium and decelerating. En we zijn geland. 60 knots. Thrust idle. Neem over van de autobrake. En welkom op luchthaven Innsbruck. Dit is hoe je de landing dus uitvoert. Zoals je dus ziet, ook deze ging zeker niet perfect. Maar goed, het is een kwestie van heel veel herhalen, heel veel oefenen. En je zult zien dat het een keer dan heel goed gaat en een keer later weer minder goed. Het blijft een lastige approach. Maar wel altijd heel erg leuk. Nou, APU gaat aan, zodat we klaar kunnen maken voor de parking. En dan was dat het voor de praktijk in ieder geval. Hopelijk hebben jullie na deze video een goed inzicht gekregen in hoe de procedure in zijn werk gaat en hoe je deze zelf in Flight Simulator kunt uitvoeren. De eerste keer zal waarschijnlijk nog niet foutloos zijn, maar dat is niet erg, dus oefen de route gewoon een paar keer. Je zult zien dat elke keer iets verbetert in de procedure en als je hem eenmaal doorhebt, is het een geweldige approach. Indien je de aanvliegroute vanuit het westen zou willen zien, dan zou ik aanraden om naar mijn laatste livestream te kijken. Hier voer ik deze namelijk uit en deze is een heel stuk makkelijker dan de procedure die we hier hebben besproken. Vond je dit een nuttige video? Laat het vooral weten met een duimpje omhoog. Suggesties en ideeën zie ik graag in de comments of Discord. En vergeet je niet te abonneren om geen nieuwe video's en streams te missen. Bedankt voor het kijken en graag tot de volgende keer.